Ik ga het hebben een stukje over Kerstmis, maar meer over solidariteit tussen jong en oud. Kerstmis is het feest van de geboorte van Christus, van het nieuwe begin. Het feest in de kerk en vooral ook in huiselijke kring. De geboorte van een kind biedt nieuw perspectief, ook tegenwoordig. We staan stil rond kerst bij onze relaties. We hebben aandacht voor elkaar. Van jong tot oud doet het iets met ons. We komen toe aan zaken die er anders bij inschieten. Solidariteit met hen die het moeilijker hebben viert hoogtij. Kijk maar eens naar de geslaagde actie in het glazen huis. Zulk een combinatie van media, bedrijven, kerken en jongelui, initiatieven in het land, geven op eigentijdse wijze inhoud aan onderlinge solidariteit anno 2011. En daar wil ik het met u over hebben. 2012, het nieuwe jaar, is uitgeroepen tot het Europese jaar voor actief ouder worden en solidariteit tussen de generaties. De bedoeling van het themajaar is dat jong en oud met elkaar in gesprek gaan over hoe we elkaar en hoe we de toekomst bezien. Ouderorganisaties zoals de KBO en scholen zullen het onderwerp gaan oppakken. Het gaat dan vooral over de rol die senioren in de samenleving spelen en het draagvlak voor onze voorzieningen en de samenwerking tussen jong en oud. Dus de solidariteit tussen de generaties. Door het stijgend aantal 65-plussers zal de verhouding tussen het aantal werkenden en gepensioneerden gaan veranderen. Nu hebben we nog 4 werkenden op 1 gepensioneerde en dat wordt 2 op 1. Een steeds kleiner aantal werkende mensen zal de kosten moeten opvangen. En we staan pas aan het begin van deze omslag. Het is dan ook zaak dat het themajaar niet alleen onder ouderen wordt besproken, maar dat er ook jongeren gaan meedoen. Er zijn volop ideeën voorhanden. Op het internet kunnen jeugdigen de senioren wegwijs maken met zinvolle programma's en bijvoorbeeld de digitale bewerking van je foto's. Met het programma Photoshop sta je er altijd goed op, nietwaar? Maar ook de gemeenten moeten meedoen rond de vraag hoe we die voorzieningen op orde houden. De senioren zelf dienen erbij een belangrijke stem te hebben. In andere landen, zoals Zweden, zien we dat dit leidt tot nieuwe initiatieven, zoals coöperaties, die zelf de voorzieningen dragen en in stand houden. Zoiets zien we ook hier nabij in Brabantse dorpen, al zoals in Esbeek. Is dat ook iets voor u? De ouderen zullen allereerst langer actief moeten blijven. De pensioenleeftijd gaat vanaf het jaar 2020 omhoog. Het is de vraag of we daar zo lang mee kunnen wachten. Ouderen die langer actief zijn op de arbeidsmarkt doen niet alleen maar werk wat moet gebeuren, maar dragen ook bij aan de betaalbaarheid van onze sociale voorzieningen. Het gaat niet alleen om solidariteit van werkende naar niet-werkende. Solidariteit en samenhang komt van 2 kanten. Er wordt ook het nodige van onze senioren gevraagd om de betaalde en onbetaalde inzet. Hoe maken we dit tot een succes? Maar het meeste is te winnen met gezond leven en preventie. We spreken niet voor niets in 2012 over actief ouder worden. Dit leidt tot minder kosten in de zorg en is nog leuk ook. Minder roken, minder alcohol en ook meer bewegen. Goed voor jezelf en goed voor de zorgkosten die hoe dan ook moeten worden opgebracht. Belangrijk, want wist u dat overgewicht de grootste bedreiging is voor gezondheid van zowel jong als oud? Zeker meedoen, zou ik zeggen, in 2012. Zo luidt mijn advies. Maar daarmee laten we een achterliggende vraag, een probleem, onberoerd. En wel dat in ons land en in de rest van Europa te weinig kinderen worden geboren. In grote delen van de wereld is dat anders. We komen in Europa niet verder dan 1,6, 1,7 kind per vrouw.
Dat was in de vorige eeuw heel anders. Ikzelf kom uit een gezin van 6 kinderen. Maar gezinnen met 10 of meer waren zo in de tijd van de oorlog geen uitzondering. Maar dat is verleden tijd. Gevolg is dat Europa's de 's werelds snelste en grootste bevolkingsdaling gaat meemaken tussen nu en zo'n 20, 30 jaar. We dalen van 750 miljoen inwoners in heel Europa naar circa 550 miljoen mensen. Met name in Oost-Europa daalt de geboortecijfers fors en jongeren trekken er weg. Maar ook Duitsland en Frankrijk gaan in de komende jaren met miljoenen inwoners achteruit. Verkenningen geven aan dat in de zorg en de rest van de economie we handjes gaan tekortkomen. Meer ouderen en vooral ook gezondere oudere ouderen vragen om meer zorg. Op den duur komen onze voorzieningen daardoor onder druk. Solidariteit tussen de generaties vraagt om een blik vooruit op de toekomst. Dan komen vragen op zoals: hoe zorgen we ervoor dat we weer meer geboortes krijgen? Hoe houden we de kosten in de hand? En wie gaat die kosten dragen? Laten we geleidelijk meer jonge mensen uit andere delen van de wereld toe? Dames en heren, zo snijden we met het thema solidariteit tussen de generaties verstrekkende thema's aan, die ik inmiddels ook in Brussel heb aangekaart. Wie weet, komt u zo rond de kerst ook op een idee. U kunt er mij op aanspreken, zeker in het nieuwe jaar. Laat het mij dan even weten of bij MTV KerstColumn. Ik wens u een fijne kerst en een goede jaarwisseling toe. Dank u wel. A donde sea